Zondag is het zo'n je zei het is haast maaltijd. De zinnen er even bij op deze nijsdag en dan rinnen die temperatuur niet op. Maar het is nou al heel oors in de provincie. Glijdens, en dat had dan te krijgen met de koude onderlaag die we nog heel tijd hadden. En dat had ik te krijgen met natuurlijk het koudere watertype. Want de temperaturen zakken alweer, dus een duidelijke waarschuwing voor het verkeer. Het kan nou opplakken al flink glijd wezen. En dat zal vannacht ik zou blijven. Het waar van vannacht. Ja, de temperaturen plus 1 graad op de Eiland, want min 1 of min 2 graden verder op de provincie en de laagste temperatuur in het zuidoosten. Verder hebben we het over misschien nog wel een wintersbuiken, maar wat sneeuw of soms een beetje ruim, maar dat jouwt en ik liep met die kans op glijdens, dus voorzichtig in het verkeer. De wind die komt wat meer uit het noordwesten en is zal matig of vrij krachtig wezen. Maandag beginnen we natuurlijk met de waarschuwing voor de kans op glijdens. Verder rennen die temperaturen weer op. Ik denk dat we uitkomen zo tussen de plus 3 en de plus 4 graden. De hoogste temperaturen op de Eiland. Maar ik weer kans op een enkel buiken, soms met sneeuw, soms nog maar een mix van wat ruim. En de zinnen, ja, die had het dreig, maar in het zuidelijke pad van de provincie kan die zinnen nog best wel even te vast komen. De wind die komt morgen uit het noorden, het noordwesten mooi, zo matig en vrij krachtig wezen. Misschien betekent wel even wat sterker zelfs. Ja, en dan de nacht alweer wat lichte frost, min 1, min 2, min 3 graden. En dan komen we toch in een weekend te lonen mooi dat kwakkeline waar. Zeg maar, het is krek geen echt taai waar, het is krek geen echte winter. Op Manje een sneeuwbuiken geldt vooral voor het kustgebied. En we hebben Manje hoe een temperatuur van 1 of 2 graden boven nul. In de nacht ik weer 1 of 2 graden onder nul. En uiteindelijk is deze hetzelfde verhaal. Nou ja, net helemaal. Dan hebben we wat meer kans op sneeuw, wat lichte sneeuw, kunt wat wiet worden. En de temperatuur nu daar ik weer even wat boven nul. In de nacht weer even wat onder nul. En zo blijft de kans op glijdens. De zinnen komt het deze denk ik net aan te pas. Op wijze winterse buien, dat bedoel ik mooi, kans op ruim, kans op sneeuw. En nog altijd in die 1 graad frost in de nacht. Dus duwt de kans nog eens een keer zijn op glijdens. Voorzichtig in het verkeer. En ik zou wel zeggen, we moeten Manje maar weer even in het waarsje.